De ambiance wie sfeervol in het Koning Willem II stadion in Tilburg-Justermiddag. En er stiert dan ook wel wat op het spul, want beide ploegen die staan vlak bij elkaar in de strijd eens om het derde plakje. Het wie Willem II dat hem in de beginfase als beste wist te inspireren door die sfeer in het stadion. Want de thuisploeg die gaat volledig op de onval in de beginfase. Cambuur mat achteruit. En Willem II weet kansen te creëren. Hier via Donny de Groot. Maar een prima redding van Robert de Loeke zorgt ervoor dat de score dan al net Iepenbrutsen wordt. Kan er dan van Willem II van de linkerkant. Valt wat in de kluts en op een ei is het Donny de Groot die het zitten kan. Maar nu hoeft de Loeke net in actie te komen. Maar Willem II gaat terug. Hier de onval over de linkerkant. Danny Guit, oudspeler van Cambuur. Hij zou op slag van rechts blesseerd uitvallen. Krijgt hier de bal voor. En het is Danny Schreus die het zit en op een ei is het te Loeke. En zo houdt de keeper van Cambuur de Jouters in de beginfase goed in de race. Ja, ik moet zeggen, het ging wel lekker. Ik denk dat ik al redelijk snel een paar ballen richting goal kreeg afgevuurd. En ik hield er een paar tegen en ja, daarvoor sta ik. En ik merk gewoon de laatste week, omdat ik meer speel, dat het steeds beter gaat. En, dan heb ik in ieder geval mijn deel heb ik dan gebracht en zij moeten dan maar scoren. En dat docht Willem II dus net. In stadig onverroerd het beeld van de wedstrijd ook wat. Daar zeg je hem in een hoekje lezen, Martijn van der Laan. Een tik op zijn erg zorgt ervoor dat de centrale verdediger net verder kan. Zijn vervanger is Robert van Boksel en hij zoekt het goed van daar in het centrum van de verdediging met Leon Hezen. En Van der Laan zucht, maar dat ene echt dat zijn ploegenoten beter worden, beter in de wedstrijd komen. Dit is een onval aan de linkerkant, maar de Leeuw zit correct voorlangs. Hier misschien ik al lezen kunnen op Mark de Vries die het vrij voor de goal stier. Maar staren gewoon wordt Cambuur gevaarlijker. Sjuggens, dit prachtige stekbaltje van Sander van der Heijden op Erik Bakker. Hij kan hem de krek net inkrijgen, maar zo komen er wel kansen van de Jouters die het in het veld ook beginnen te domineren. Willem II wordt verzet. Hier een goed blok van Ozan Turk. Brengt de bal bij Dissels. Prachtig hakje van Mark de Vries. En dan is het uiteindelijk Vossenbelt die te verzorgt dat het net een goal voor Cambuur wordt. Voor sommige mensen wie het zwier verwekkend, dat wie de wedstrijd bepaalt net. De tweede helft komt dan. Maar Sander van der Heijden op een ei in de combinatie. En het schot van Erik Bakker. Alweer een kans voor Cambuur. De kansen die we kregen, dat we die niet benutten. En vaak ook met hele goede aanvallen. De laatste bal die daar net niet goed was of net niet scherp genoeg. Ja, dat was vandaag essentieel. Want je moet de kansen wel benutten en die kriegen Cambuur dus wel. Hier, Turk bij de voorzet. Dissels kind er net bij en Mark de Vries in het zietnet. En zo domineerde Cambuur in de tweede helft in Tilburg bij Willem II. Maar bleef de stand nog altijd 0-0. En zo nou en dan komen de Tilburgers direct uit. Hier werd de bal nog correct voortwerken terug Leon Hezen. En dan zucht het publiek het weer zitten. Maar het is Cambuur dat nog altijd de betere ploeg is. Hier de Leeuw ervan terug, over de linkerkant. De voorzet komt en correct net. En dat is eigenlijk een beetje het verhaal van de wedstrijd. Dat je zegt naar de doelpunten. Ze voelen al hier correct net. Hier is Pereira in de war. En dan scoot de bal Samar naar de Leeuw. Die neemt daar eigenlijk net genoeg tijd voor. En zit dan vanuit een kansloze positie. Maar het zijn voorbeelden om te laten dat Cambuur absoluut de betere ploeg wie. Dit is de slotfase van de wedstrijd. Swinkels vergriept hem om Mark de Vries. Schiedsrechter Sanders jouwt nog een keer een vrije trap aan de Jouters. David Meul, oud-keeper van Cambuur, zet de Moordel. En Ozan Turk zit Heegoer. Het weer de laatste mogelijkheid van Cambuur in deze wedstrijd. Want uiteindelijk moeten de Jouters genoegen nemen met een 0-0 leaguespul. En dat doet ze zelfs misschien wel een beetje te kwaad mee. Ik moet zeggen dat we buiten de eerste 10, 15 minuten na de wedstrijd gedicteerd hebben. Met veel lef en durf gespeeld hebben. Het Cambuur waar wij naartoe willen hebben we bij 5 lagen hebben we gezien. Grote delen van de wedstrijd. En daar heb ik de jongens een groot compliment voor gemaakt. Het enige wat je zelf ook aangeeft. Het gaat wel om de balletjes die tegen het netje aanrollen. En ik moet zeggen dat wij 5, 6, 100% uitgespeelde kansen hebben gehad. En helaas zijn we niet tot scoren gekomen. Liekwols eindigt het Cambuur het seizoen op een derde plakje met 30 punten uit Zandje in wedstrijden. En dat is prima. Ja, dus een mooie afsluiting van de eerste seizoenhelft. Ja, en dat je dan nog op 30 punten komt en sowieso verzekerd bent van die derde plaats. Dan denk ik dat je als trainer zijn en als staf zijnde uiterst tevreden kunt zijn.